Fawaka, mi na Mareofa. En dit is Spangtori. Aan het eind van dit schooljaar zullen vele jongeren te horen krijgen of ze over zijn gegaan of dat ze zijn blijven zitten. En voor de woorden blijven zitten, het begrip daarvan, vertalen wij dat in het Surinaams naar tang aka, achterblijven, blijven zitten. Binnen dat context wordt het ook wel gebruikt. Dus dit keer geen voorbeeld, maar echt een vraag. Yo abra, no so yo tang aka, askoro yari disi. Sla deze video op, zodat je er altijd mee kan oefenen. En bezoek de Spangtori website om meer en beter Sranang te leren. Volgende keer zie ik je graag weer terug bij Spangtori en Tamboen.